bowlen. We hebben het allemaal wel eens een keer gedaan op een feestje. En in de goot gooien, ja, dat kan iedereen. Maar die strike of die spare, dat is toch net even een kleine uitdaging. Tijd om professionele hulp in te schakelen. Vlak voor het jeugd-EK spreek ik af met het jonge Leidse bowlingtalent Milan Scheffer. Ik ben benieuwd naar de geheimen uit de bowlingwereld en vraag hem wat ik moet doen om een betere bowler te worden. Op de bowlingbaan zie je eigenlijk een paar pijltjes. En daarin, dat is eigenlijk een van de belangrijkste punten. Ik zou zeggen, mik vooral op het middelste pijltje. En probeer niet hard te gooien. Want probeer gewoon te mikken. Want hoe harder je gaat gooien, hoe minder gecontroleerd het eigenlijk wordt. En hoe minder snel je een strijk gooit. Hoe is Scheffer er eigenlijk toegekomen om te gaan bowlen? Ik ben eigenlijk gaan bowlen door mijn vader. Die speelde ook al Europees toen hij jonger was. En toen ben ik altijd met hem meegegaan eigenlijk. En toen ben ik het zelf gaan doen. En het leuke eraan vind ik eigenlijk gewoon dat je gewoon vooral Europees gewoon enorm veel contacten hebt. En gewoon enorm veel mooie dingen mee kan maken voor je sport. Dus dat vind ik gewoon heel mooi. De spelregels zijn eenvoudig. Je mag 2 keer gooien om alle kegels om te krijgen. Maar er komt meer bij kijken. Nee, om te beginnen heb je ook speciale schoenen. Dat weet iedereen misschien wel eens van die grote schoenen. Waarom zijn ze altijd zo lelijk? Ja, dat weet ik ook niet. Dat heb ik zelf ook niet uitgevonden, helaas. Nee, we hebben inderdaad de speciale schoenen. Er zit een glas zooltje onder. Dat is voor op de baan dat je je laatste pas dat je kan glijden. Inderdaad, je zei al wat over dat er olie op de baan ligt. Dat is ook zo. Voor een wedstrijd wordt er een laag olie opgelegd. En die zorgt er eigenlijk voor die bepaalde moeilijkheid van een bepaald toernooi. En daarop moeten wij aanpassen als bowler zijnde. Maar je hebt ook je eigen ballen? Ja, klopt. Al die ballen zijn toch hetzelfde? Nee, was het maar allemaal hetzelfde. Dat had het heel veel makkelijker gemaakt. Nee, ze zijn niet hetzelfde. Er zit een bepaald gewichtsblok in en die kan verschillen. Zoals ik net vertelde over de olie. Er kan een keer veel olie op liggen, een keer weinig olie. En alle ballen reageren er net eventjes wat anders op door een bepaalde boring of iets. Daarom zijn er zo verschillende ballen en daarom heb ik er ook zoveel. Ik kan me ook voorstellen dat niet alleen de ballen verschillen, maar dat ook iedere baan weer anders is. Ja, klopt ja. Hoe ga je daarmee om? Het kwestie van kijken en aanpassen is dat eigenlijk. Dat is eigenlijk een soort topografie van de baan noemen wij dat dan. Dat is dus eigenlijk hoe de baan eruit ziet. Is het heel hobbelig of niet? Daar kan de bal ook weer heel anders reageren. Dus qua dat moeten we daar ook kunnen aanpassen. Goeie tips, maar als enthousiaste amateur moet je vooral ook een beetje geluk hebben.